Het is hier nog geen 2 kilometer hierwaai en daar is de Waadzee. Prachtig natuurgebied. En ik denk dat er al een soort ding waren die het eens net moeten doen, die dat beschadigen kunnen. En ik ben er helemaal net zo wist van dat zonder skiën kent die soortwinning daar. Dus dat vind ik wel heel spietig dat dat wel teruggaat. Maar aan de andere kant, het is mooi dat het hier nou zo staan gewoon. Stop het. Maar elkoor 40 procedures maakt het Matje Heidsma mee als voorzitter van Laat het Zout maar zitten. Bij verschillende bezwiercommissies en rechtelijke instanties. Zelfs het Europese Hof wordt inschakelen. Soms wint de actiegroep, meestal het Zoutfabriek. In 2010 is alles bezacht wat er beziekje valt. Dat hebben we eenmoedig dingen, zou ik zeggen. En net maar het resultaat het op dat stuit, in dit gebied, dat we bij deel 2 dan, en hier het eerste, dat het test stoppen. Maar het het wel maken dat de bevolking, en benamelijk ik de lokale en de provinciale politiek, ze staan er gewoon in de gaten krijgen dat dit toch net zo'n geweldig goed idee weer die soortwinning. Dus daarvoor heeft het wel geholpen. De actiegroep Laat het Zout maar zitten is Jelien opheft. 10 jaar strijden is dan wel genoeg voor de voorzitter. Op het stuit dat wij nou 10 jaar lang toch een heel soort energie erin stutsen heen. Denk ik, nou, toen werd het eens wel een beetje mooi best. Ik probeer niet opbrengen. Als ze van natuurmonumenten bij jou komen, zie je net voor het dadelijk nee zeggen. Dat weet ik net. Ik jou ook even nog maar geen antwoord op.